Ja, ik denk dat de opname gestart is, Eleonore. Ik ga misschien even terug de inhoudstafel erbij nemen van wat we allemaal gaan bekijken eerst. En dan geef ik het scherm terug aan jou. Dus wat er allemaal aangepast zal worden in Doppler, dus deze nacht. Is een aantal ingrepen in het uitnodigingenbeheer. We hebben het er vorige week al even over gehad. Het asynchroon lopen van die uitnodigingen, wat betekent dat nu precies? Je zal ook zien dat de uitnodigingservaring voor jullie als centrum aangepast is. Ten gevolge daarvan, en ik denk dat jullie het allemaal wat overzichtelijker ook zullen vinden om te weten van welk proces draait er nu precies nog en welk proces heeft goed gelopen. Je zal ook zien dat het aantal uitnodigingen dat je kan versturen ook groter zal zijn dan 100 dankzij deze implementatie. Dus ook de feedback die je krijgt uit het systeem van wat is goed gelopen of waar zijn er eventueel nog, waar is er iets dat niet in orde is. Is ook aanzienlijk verbeterd. En je zal ook zien dat het CSV-bestand dat anders spontaan kwam na een uitnodiging, dat die ook telkens nadien nog raadpleegbaar is voor elke handeling, uitnodigingshandeling die je eigenlijk gesteld hebt of gestart bent. Dan zijn er een aantal veranderingen rond manueel inboeken, waarbij dat je dus vanaf nu een persoon manueel kunt inboeken. Maar die je effectief uit het vat haalt om in de agenda te stoppen. Dus zullen we zien hoe dat dat precies werkt. Ook een aantal optimalisaties van de weergave van het pop-up scherm, dat niet altijd correct gecentreerd of niet helemaal altijd in beeld was, is ook aangepast. Een aantal zaken in de publieke flow, waarbij e-mail niet langer verplicht is en dat ook de taalopties die er wel al stonden. Maar iets prominenter weergegeven worden in beeld. En bij een export uit de agenda zal je nu ook zien dat in die export de vaccinatiecode mee zit. Dat kunnen we misschien ook straks even laten zien. En belangrijk, en daarmee kom ik terug op wat daarnet gezegd werd, dus als beheerder ga je zelf geen afspraakdefinities meer kunnen toevoegen. Dat heeft er alles mee te maken dat eigenlijk de ambitie is om de afspraakdefinities en de vaccinatieschema's centraal te gaan beheren. Dat wil ook zeggen dat de Pfizer met interval 35 dagen ook vanuit het centraal beheer zal doorgepusht worden in de instellingen van Dokler. Dus vandaar ook de vraag om zeker daar zelf geen aanpassingen aan te doen. En ook afspraken rond allocaties die nog volgen, voorlopig niet te doen tot wanneer deze ingreep eigenlijk heeft plaatsgevonden. Ziezo, dat is het korte overzicht. En dan geef ik nu graag het scherm. Eleonore, je mag het gerust overnemen om deze verschillende stapjes aan ons in een live demo even te laten zien. Ga je gang. Ja, de kleine dingen in de publieke flow bijvoorbeeld ga ik jullie nu niet tonen. Gewoon om de tijd te laten gaan naar de echt belangrijke update in het asynchroon uitnodigen, want ik denk dat dat voor jullie het meest voelbare verschil gaat geven. Dat asynchroon uitnodigen, jullie zien hier dat ik in de acceptatieomgeving aan het werken ben, omdat daar dus de nieuwe release al getest wordt, die vannacht live zal komen op de productieomgeving. Uitnodigen gaan jullie voortaan niet meer moeten doen via het patiëntenbeheer, maar via het venster dat we bijgecreëerd hebben, het uitnodigingenbeheer. Dat dus beschikbaar is via het beheermenu. Jullie komen dan in een venster terecht, waarin je de bekende uitnodigenknop hebt linksbovenaan. En hieronder komt er een historiek van alle momenten waarop je al mensen hebt uitgenodigd. Wanneer ik op uitnodigen klik, krijg ik het venster dat jullie allemaal al kennen. Gesteld dat ik nu 5 mensen wil uitnodigen voor een AstraZeneca-prik vanaf vandaag. Ik kies voor digitaal bereikbaar nee. En ik kies afspraken vooraf inboeken ja. Dit is wat jullie allemaal al kennen en gebruiken.
Ik klik op uitnodigen en ik krijg de bevestiging. De aanvraag is gestart. De uitnodigingen worden weldra verstuurd. En ik zie hier links dit uitnodigmoment erbij komen met een icoontje dat aangeeft dat de uitnodigingen nog in aanmaak zijn. Zodra hier een vinkje komt, zijn de uitnodigingen inderdaad verstuurd. Dus zoals jullie gezien hebben, gaat dat redelijk snel. Tijdens het proces ga je hier bovenaan bij aantal zien hoeveel er nog lopende zijn, hoeveel er al geslaagd zijn en hoeveel er mislukt zijn. Dus in dit geval 0 lopende, 5 geslaagde en 0 mislukte. En ik kan hier de CSV downloaden die je normaal gezien automatisch zou krijgen, maar die wordt dus niet meer automatisch gedownload. Welke gegevens zie je dan hier? Je ziet de vaccinatiecode, je ziet de ingeboekte afspraken voor die vaccinatiecode, je ziet de naam van de persoon en als die gegevens beschikbaar zijn, zie je ook het telefoonnummer en het e-mailadres. De status hier rechts is voor deze 5 personen allemaal geslaagd. Gesteld dat er een fout gebeurd is, dat er bijvoorbeeld geen tweede tijdslot gevonden is en de persoon daarom niet geïmporteerd is, dan zal er hier een waarschuwing staan, een uitroeptekentje, opgelet en een link waarop je kan klikken om het opnieuw te proberen. Je kan hier, zoals je in het patiëntenbeheer gewend bent, op de rij klikken om de gegevens van de patiënt te raadplegen, waarbij je opnieuw de afspraken ziet, de contactgegevens van de patiënt, een link naar de publieke flow, de vermelding van welke uitnodigingen er verstuurd zijn. Vanuit de acceptatieomgeving versturen we geen mails en geen sms'en, dus hier staat enkel een brief. Wanneer jullie het vanaf morgen in de productieomgeving zelf gaan doen, zal je dus hier ook de sms en de mail zien verschijnen. Hier onderaan nog eens de vaccinatiecode met de gegevens over wanneer de vaccinatiecode is aangemaakt en gewijzigd eventueel. En nogmaals de afspraken voor AstraZeneca Oxford op de eerste en de tweede datum. Voilà. Je zal dus merken dat je heel gemakkelijk kan teruggaan naar vorige uitnodigmomenten via de balk hier links, waarbij je dus de datum en het uur terugziet waarop je hebt uitgenodigd. En dat blijft beschikbaar. Dus je kan hier eigenlijk alle gegevens die je zou willen kunnen ophalen over de mensen die uitgenodigd zijn, kan je hier raadplegen. Zodra de status hier op een vinkje staat, wil dat zeggen dat die persoon ook in het patiëntenbeheer staat en dat je daar dus ook kan gaan terugzoeken en de gegevens ook daar kan raadplegen. Als ik nu naar de agenda ga, dan zie je hier dat er inderdaad op Pfizer al een aantal van die nieuwe zijn ingeboekt. En het tweede dat ik dan wilde laten zien is het manueel inboeken, dat in dezelfde release verbeterd is. Wanneer je in de agenda een afspraak maakt via een tijdslot, dus je klikt op het tijdslot, je klikt op afspraak maken, dan is er hier een nieuwe knop verschenen, importeer persoon, waarmee je op basis van het Rijksregisternummer een persoon gaat kunnen ophalen uit de database. Bijvoorbeeld een medewerker van je eigen centrum, de begeleider van iemand die een afspraak heeft en die je toch meteen ook zou willen vaccineren. Die kan je dus nu, klik op de knop, met het Rijksregisternummer gaan ophalen, meteen linken aan een vaccinatieschema, daar een startdatum aan meegeven en die persoon meteen uitnodigen. Dat is iets wat ik hier niet kan tonen, aangezien de acceptatieomgeving niet met echte Rijksregisternummers werkt. Maar normaal gezien, wanneer je dus hier een reëel Rijksregisternummer opgeeft, komt de informatie uit de database meteen mee. Alle informatie die bekend is over die persoon zal hier in het afsprakenvenster worden opgenomen. De ontbrekende informatie kan je zelf nog aangeven, het e-mailadres, het telefoonnummer, als dat nog niet in de database zou zitten. En dan kan je dus via de publieke flow ook weer de tweede afspraak gaan inboeken voor die persoon vanuit de agenda. Bijvoorbeeld, als ik op een ingenomen tijdslot klik hier, ga ik naar de publieke flow en kan ik de tweede afspraak inboeken volledig volgens het vaccinatieschema. Dus alle foutgevoeligheden die erin zaten met het manueel inboeken, omdat daar geen vaccinatieschema aan gelinkt was, zijn eigenlijk vanaf nu verleden tijd met deze werkwijze. Voilà, dat was het voornaamste dat ik jullie vandaag kan meegeven. De andere wijzigingen zijn eerder kleine optimalisaties. Er zijn een aantal bugs verwijderd. Zoals je misschien net ook gezien hebt, wanneer ik klik op een afspraak maken in de agenda. Vroeger moest je dan nog naar boven scrollen om naar de afspraaktypes te kunnen gaan. Dat was een bug die we er nu ook uitgehaald hebben.
Dus het systeem is weer iets gebruiksvriendelijker geworden.